Mijn eerste single was Ons Geluk. Die ging over het gezinsgeluk. Tweede single is dan Oh ja, jij. Ja, dat is een vrolijk nummer, zeg maar. Ja, die tweede ballad, ja, dat wordt dan toch over vriendschap. Ja, we hebben een hele leuke vriendengroep. We kennen elkaar al vanaf dat we een jaar of 8, 9 waren vanuit de speeltuin op de camping, zeg maar. We gaan nog steeds met elkaar om. De kinderen gaan ook inmiddels weer heel goed met elkaar om allemaal. Dus ja, over vriendschap. En dan kan ook iedereen zich weer in herkennen, zeg maar. Dus. De kinderen gaan inmiddels ook weer goed met elkaar om. Nee, maar daar wil je niet over praten. Maar dat bedoelde ik dus niet. Ik bedoelde, wij gingen vanaf kinds af aan met elkaar om. En onze kinderen ook eigenlijk. Dus ik zeg dat net weer even verkeerd. Over mijn gezin, ik ben heel blij met mijn vrouw Helen en mijn 2 zoons. Inmiddels ook een schoondochter erbij. Ja, dus ja, waar kan je beter over zingen als over zulke dingen, denk ik. Die je gewoon dicht aan het hart staan en waar je van ingelooft. En je kan wel tegen je vrouw zeggen, ik hou van je. Maar in een liedje kan je net even verder gaan, zeg maar. En dat heb ik dus ook gedaan. Ja, iedereen heeft wel 1 of 2 echt vrienden voor het leven, zeg maar. Ja, en daar is het liedje eigenlijk voor. Iedereen in zijn leven heeft wel een hele goede vriend of vriendin gehad. Of heeft hij nog. Ja, daar gaat het volgende nummer over, zeg maar. Ja, je bent er in goede tijden. En in slechte tijden moet je er zeer zeker zijn. Dan heb je afspraken staan. Ja, dat moet je allemaal laten vallen. Je agenda door midden schrappen. En dan moet je er zijn. Moet je er gewoon zijn.